Oké. Hoi. Liampje. Kijk dit eentje. Dat eentje. Hé? Come on, let's eat a bit. Oh, moet hij nog eten nu nog? Moet je eten? Kom maar. Ja. Dit is een kind. Oh. Zo. Ja. Goed zo. Ja, goed zo. Ja. Ja. Oh. Nee? Oh. Wat ga je doen? Oh, hij wil zo duwen. Pak op zijn beentjes, hè? Oh, donk. Oh, oh. Oh. Oh, oh. Ja, Boom. nog mee lopen. Boom. Oh, oh. Dan wil je oppassen daar. Dan weet je niet of je kracht krijgt. Oh, je vloer al. Boom. Je vloer wel. Hey. Krachten. Liam. Ja, ga je nog? Hi. Hi, go, go, go. Ah, moet je. Oh, dan niet zonder putten. Oh, sorry. Nee, maar net als dat die houten wagentje niet wel eten. Oh, oké. Ja. Oh, hij wil duwen. Ja. Nee, ja. Oh, boom. Hoi, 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 hoi. Oh. Niet? Ja. Oh. Gaan we met oma vechten. Hij wil altijd vechten. Yeah. Good boy. Good boy. Yeah. Good boy. Jullie? Boom. Maar ik ben nog steeds sterker dan jij, hoor. Boom. Ik ben nog steeds sterker dan jij. Boom. Oh, boom. Hé, nee, Ja. niet doen. Oh, is je camera al weer goed nu? Ja, maar dan komt omdat je te veel filmpjes maakt, hè? Mhm. Dan is die zo vals. Ja. Wow. Oh, oh. Oh, de baby. Oh nee, ja, help hem eraf dan. Nu gaat het beter. Mhm.